Welkom bij SCZ-WTV en vandaag de wedstrijd tegen Leverkusen Boys. En Geert van Huis had veel te maken met blessures, geschorst. En dat kun je ook zien in de opstelling. Een beetje een fantasieopstelling. Met Maarten Jansen voorin, samen met Tom Brummers. Kijk, dat was dat aanvallende trio. Samen met natuurlijk Ruud de Heijden. Een doelpunt in voorzien gaat worden. Ook jongens uit het tweede elftal stonden dit keer op de lijst. Om in te vallen in deze belangrijke wedstrijd voor SVZW. Want dit is toch een concurrent voor SVZW. Keeper Michiel Achterhoek heeft aangegeven om aan het eind van dit seizoen de keepershandschoenen eindelijk eens een keer aan de wil te gaan hangen. We zijn natuurlijk ontzettend trots met de staat van dienst van Michiel Achterhoek. Prima keeper. En dan is het gelijk de aftrap voor SVZW. Chakala Oegu is aan de bal. Hier met een balletje op Taravest. Taravest kan dan die bal voorzetten. Komt Tom Brummers er net niet bij. Dan is het SVZW die gelijk in de eerste helft al een visitekaartje gaat afbrengen. En dan is het hier Alan Bakker. Alan Bakker kan helemaal tot de achterlijn. Zet hem dan voor. Wie is er dan bij? Dan is het Frank Post. Frank Post in de vierde minuut is het al 1-0 voor de Leverkusen Boys. Nou, dat doen we voortvarend verstand. Aan de ene kant een pracht van de kans voor SVZW en dan Flevo Boys tikt dan gelijk in de vierde minuut al de 1-0 binnen. Dan is het Tim Rolrijen. Tim Rolrijen kan gewoon op de stoom naar de keeper en dan is het weer een goede redding van Michiel Achterhoek. Och, wat moeten we toch dadelijk zonder deze man. Kan SVZW de bal dan weer naar voren toe wegwerken. Moet SVZW toch op jacht naar de smaak. Hier, een hele sierlijke bal was dat. En dan wordt die bal naar voren geheist. En dan is het nummer 18. Alan Bakker. Alan Bakker kan dan die bal niet uit onder controle. Maar hij gaat ook maar net over het doel heen. Toen is Flevose Boys veel feller en fanatieker dan SVZW. Nou, eens kijken wat SVZW kan. Met Nigel Michels. Dus kan die bal dan voorbrengen, kan die bal weer worden weggewerkt, dan is het Taraf. Nee, Michiel Wensink, nee. Die de bal gewoon in de keeper zet, handschoenen drukt. Niet veel gevaar voor Flevose Boys. Maar Flevose Boys aan de andere kant van het veld, wel gevaarlijk voor SVZW. En een leeballetje op de nummer 18 is dat weer, die Bakker. Een fanatiek mannetje. Flevo Boys constant in de aanval en SVZW had weinig in te brengen. Hier weer een prachtig schot, maar goed gered door onze keeper Achterhoek. Eens kijken uit een standaard situatie hier. Een vrije trap. Vrije trap naar kan in die omdraaien. Dan is het hier. Oh, Maarten Jansen net te laat en kan de verdediger van Flevo Boys de bal wegwerken. Michiel Verkeulen, Michiel Verkeulen. Kijken wat hij kan doen. Onze routinier binnen het veld. En hier Holtkamp. Holtkamp kan die bal dan voorbrengen. Dan is het misschien op de lengte van Tom Brummers, maar net niet goed genoeg gericht. Flevo Boys weer. Ja, dan moet de billen even weer samenknijpen, maar ze waren behoorlijk fanatiek. Iemand te klein, de klein die bal kan voorbrengen, maar weer is het onze sluitpost, de Achterhoek, die bal pakt. Dan zitten we inmiddels in de tweede helft. En zo is iedereen weer op de hoogte gebracht van Gerrit Koers. En dan is het SVZW die gelijk uit de T. Hupsakee, de bal naar voren toe brengt. Maar is de kans voorbij. Kan Flevo Boys dan uitbreken? Nee, Michiel Verkeulen die steekt daar een stokje voor. Dan is de vrije trap. Maar de bal die stond, lag niet stil. Dus dan moet de bal worden overgenomen. En zo kan SVZW even alle stellingen weer innemen. Dan zit hier een balletje op de klein. De klein krijgt de bal terug en dan is dat. Oh, uit het draaien maakt hij hem wel. Een heel erg mooi doelpunt zeg. De klein liep mee en krijgt de bal dan terug. Hier ziet u dat. En uit het draai pakt hij die bal op de slof. Ja, en het geluk is met hem. En zo staat het 2-0 voor Flevose Boys.
Weer Flevoze Boys. En hier weer met het doelpunt te maken. Want het is doelpunt. Frank Post kan het helemaal op de keeper alleen af. En dan is het gelukkig weer Achterhoek die die bal te pakken heeft. En zo de schade voor SVZW beperkt. Dan is het weer hier. Maarten Jansen die de bal verspeelt. Ja, dan is het heel makkelijk hier. Allenbakker. Allenbakker heeft de hoek voor het uitzoeken. Het was Flevoze Boys. Wat flitsende, wat fanatieker. Maarten Jansen kan hem niet onder controle houden, die rijden. En dan is het hier met nummer 18. Alan Bakker die 0-3 op het bord zet. En dan moet SVZW toch zorgen dat het niet echt een monsteruitslag gaat worden. Want ja, Flevoze Boys, rood bloed. Dan weer Maarten Jansen. Maarten Jansen die kan opstomen. Kom op Maarten Jansen, kom op. En dan schiet hij de bal. En dan is het de keeper, De Vries, die de bal dan tegen kan houden. Ja, plaagstootjes gaf SVZW. Hier met ons talent Maarten Jansen. Flevoze Boys kan dan worden onderschept hier door Velon. Dat is een mooi spelertje uit de tweede helft al. Maar dan maakt me Giel Verkeulen een vreselijke blunder. En dan kan de Flevo Boys opstomen en dan is het 0-4. Ja, en dan is het weer Frank Post die die bal achter Michiel Achterhoek jakkert en in de touwen hangt. Ja, hier zie ik nog één keer Michiel van Keulen een beetje laten van de voet afspringen. Ik wil hem niet zijn schuld geven natuurlijk, want ik ben een groot fan van Michiel van Keulen. Maar 0-4 staat nu wel op het bord. Flevo Boys, ja, die kan natuurlijk frivol en frank blijven spelen. Met zo'n grote score op het bord. En kan hier Alan Bakker kan dan de bal weer voorbrengen. Dan is het nog een keer een mogelijkheid. Maar dan is het ook wel goed dat niet elk schot op doel gelijk doelpunt is. Weer een mogelijkheid voor Flevoze Boys natuurlijk. Hier is Josje Hattenhaven. Dus kan de bal ook niet goed krijgen. En dan kan Frank Post uitbreken. En die zit dan uit het spelval. Maar hij gaat er zelf achteraf. Frank Post omspeelt dan Michiel Achterhoek. En dan is het 5-0 voor Flevoze Boys natuurlijk. Je hoort dat ik wat minder enthousiast gaat worden. En het is toch wel een schitterend doelpunt. Ziet hij buiten het spelval. Omzeilt dat door zelf door te gaan. Terwijl de verdediging van SVZW dacht van nou, dat wordt wel gevlacht en gefloten. En dan is het toch een heel diep doelpunt. Kan SVZW dan terug doen, want die hatelijke nul. Die moet toch van het bord af. Hier De Vries die probeert het doel schoon te houden. Dan Tom Prumus. Kan hij de bal voorbrengen? Kan die bal voorbrengen? Prima, zeker zelfs. En dan is het een prachtige mogelijkheid. Maar wordt niet binnengewerkt. Zo jammer. Mike Kerr was ingevallen. Dan een corner. En dan is het een hele droge kopbal van Maarten Jansen. En die zorgt dat die hatelijke nul van het bord afgaat. Nog één keer in de herhaling. Heel leep, droog kopballetje. En keeper De Vries heeft toch wel een beetje de smoor in. En Jansen denkt van, ja, moet ik hier dan om gaan juichen? Maar hij telt wel mee voor de statistieken. En dat is fijn voor Maarten Jansen. Pakt toch elke wedstrijd wel even een fijn doelpuntje mee. En dan is deze zonnige middag een beetje overschaduwd door de 5-0 overwinning. SVZW TV wens u een prettige dag en graag tot ziens.